Goedemiddag en welkom hier op Hegememar, wat afgekrekeld zei, de tweede dag van het IFKS kampioenschap 2019 en de tweede wedstrijd hier op Hegememar. Juster winnaar Jester, maar wat het goed wordt, dat wordt nou dadelijk bepaald. We gaan op naar de start. Elke goedemiddag. De start en wat voor baan leidt erin? Nee, nog net de start. Nee, we gaan nog 1 minuut voor ja. de start. Ja. Dus er loopt een op- en delbaan in. Hij krijgt jet via geld. Ja, dat is het. Dat aan het lietse cilinderke dat er bovenin hangt en daar staat een eentje op. Het is krijgt met de sjen daar waar die vlagen. En nou ja, dat werden dezelfde baan als Juster. En we hadden, ik met deze kerst ik al heel vaak gehoord. Een baan waar in elke rak een heel soort mogelijkheden zitten om om te vallen. Omdat ze beide kanten op kunnen. Beide kanten op en dan komt de achterhoede weer de wien uit de tuig nemen van de voorhoede. Dus je is al vrij betiet. We zitten in 10 minuten, Scott al. Dus het kan nou elk moment het Scott vallen. Wietse Heerskop die zit hier onderin Hildal. En zijn Hyde zit ervoor. Zeker, die kiezen er voor de onderste tonnen. Wil ze het makkelijk hier is bij de bopperste tonnen. Daar is het startschot. Individuele valse start. Nou, geef even En dan maar we zien welk nummer dat is. Zo'n en Fjitjen. Ja, en dat is de Woeste Orne en de Frentjet. Die bent de betiet. En die moeten dus weer op een ei starten. Waarom en op een ei beginnen. En de rest is goed voet. Ja, en dan zullen we de Gerrit, die zullen we gelijk al weer omgaan. Nou nee, Gerrit Huisman, die hebben het nou in de gaten. Want dat is ik altijd nog even de vraag. En Wietse Heerskop, die beginnen en dan maar ze om de boetenste tonnen heen draaien om weer het nij te starten. Omdat ze oors de rest in en sjog eens even. Jester maar een waardeloze start. Juster zo mooi voort. Heel de achterin. Nou, de mat has dat er nog aanwijzen. Want samen in starten. Safir achterop. En het is Makkem die daar een hele mooie start had. Maar ik, de jonge Jasper. Maar Sikke Heerskop zit leger, maar is ik al wat verder voort. En we schakelen even een uur naar de mar, de Hegememar. Afke, Dook is dus meer vertellen hoe de situatie daar. Ja, op dit stuitje zitten we achter het Dwarbjestermar en sjoggen we dan toch dat Tammo Oosterhof als adviseur om boord sprong is. Freed van Zels kampioen worden met grauw in de SKS. Meldde me juist er nog van, nou, het is nou snel, wie krijgen te betiert om al bij de IFKS-bob op te springen. Hij is nou dus bij het Dwarbjestermar ongescoot, verliezen hier echt met hun kampioen worden. En nooit wie eens praten, sjoggen we de Woeste Orne van Wietse Heerskop achter het Dwarbjestermar del zitten. Hetzelfde geldt voor Frentjer. Die moesten hun beliertje aan even hier op de start, maar kunnen losgaan. Ja, en dan is het wel wat je hem zegt. Daar kwam Jestermar gebroerd uit de start. En sjoggen dat Frentjer en de Woeste Orne nou weer op koers gaan naar de volgende tonnen. En in die Heendal achterom in het veld. Maar dan is deze scootjes die te betiet starten, ben dus al een keer helemaal weer omgegaan naar de lijn. En die kwam dit doen nog eens een keer Jester Martje. En dan keek ik dus nou again dan moet er wat gebeurd hoe wezen. mensen uit de start weer. Ja. Of dan hier, ja, hij vertelde juist van, we hebben het heel goed in, we hebben keihard werken. Maar we hielden nog net helemaal goed opstaan. Dan zoen je ze dan er van leert. Maar ja, je had soms wel eens even een totale blackout. Hier zullen we Ulbes Waga, daar kunnen we nog van vertellen dat het bemanningslid, dat juist er toch wel wat paniek hoe wie dat de medische help bij komen moest. Het verhaal wie in eerste instantie dat er wat met had wie. Uiteindelijk die blikken dat dit bemanningslid wat het in de holle kregen hier is naar het ziekenhuis vervierd. Er wie wel wat paniek, want er wie wel even een hartstilstand of er was geen pols meer viel. Maar uiteindelijk is dat wel ridderlijk goed beteerd. Het bemanningslid is weer thuis. Het 8 hechtingen hebben wij begrepen en een zwieren hassensquadding. Nou ja, dat is ik maar relatief hoe goed het al rint, want daar kun je behoorlijk soort les van hebben. En de schrik zit er waarschijnlijk dan toch wel in op zo'n scootje. Tinks net Elke. Ja, dan ben je even, dan is niks meer belangrijk. Even op alleen nog dat stuit, want je weet ik net wat er aan is en wat er gebeurt. Maar we zeggen ik bijkomend een goed ding natuurlijk hoe
snel hadden reageerd wie door de hulpdiensten. We konden nog maar krek vangen met de camera's en alles om te zien. En toen wie er ik al assistentie aan boord erbij. Ze hebben een grote gele vlaggen al hier aan boord, deze scootjes. Als ze medische hulp hebben willen, dan houden ze die in de lucht. Nou, daar wordt dus heel goed op anticipeerd door de wedstrijdleiding hier. Ja. En de jonge Jasper, ja, die jaagt in de pool. Bliksem. En die komt hier heel mooi uit de startwaaier. Vrouwtje Oezinga. De enige vrouwelijke skipper in deze vloot. Hebben we er wel eens meer aan? Of is Ja, we hebben nog. Nou, we hebben Jitske. En we hebben zo'n volledig vrouwelijk scootje gehad. En die werd disqualificeerd omdat ze op een gegeven moment een boekdanser is onboord hielden. En dat midden in de wedstrijd begon. Ja, Nou. ja, never a dull moment in de IFK, zo'n je steeds. En Ja. daarvoor is het Ja, disqualificeerd. daar is voor disqualificeerd. Want er kwam in één keer een boekdanseres op het dek. Dat doen ze rest. Ja, dus, Oh, en ja. dat weer de Dat ontaasting krijgt van wat de te vallen, zeden. dat De zeden binnen de IFK's. Ja, ja. Nou ja, het is een wedstrijdziel natuurlijk. Dus je moet het in een theatershow onboord hebben. Maar Waar zijn we hier? ja, dit is nog steeds vrouwtje Ozinga. Die er heel mooi door rent. Houdt Siep rugzak erop. Die is adviseur. En ja, een mooi piepsterscootje. In een weer heel soort SKS belangstelling altijd voor West is. Want het is een heel mooi leerskipje. Ze lezen mooi heeg. En dus de settler zit er ook mooi bij. Maar dat is ik nieuwsgierig. Want Sikke Heerskop had wat een orenkoers kezen. En die wie wel heel mooi te start. Dat zien we nou mooi. Ja. De Nou, orenploeg zit al wat better verder. beeld. Maar Sikke Heerskop zit volle heger in de maar. Dus die kan daar ik nog heel mooi bij komen. Maar dan komt er wel een stuurboord aan. Dus dan moet er wel als een gotje zitten. Of hij moet voor alles deel kennen. En daar zien we de eerste tonnen van de gate hier links onderin. Makkem zit er ook mooi. Ja, de 6 gebroeders. De 6 gebroeders. Klaas Peres. Dit is een is skierig dat. hoe ze hier- Debutant ik trouwens, hè? Ja, nee. Promovendus Nee, toch? ja, Makkem? nee, hij is... Net? hij krijgt Rienblum Oh, hier. dat weet. En hij is alles een hier kampioen geweest. En toen het jaar daarna ging hij een keer heel min. En dit is een Sikke Heerskop. Die had een hele mooie startje, hè, Sikke Heerskop. Die loopt volle hegen dan de orenscootjes. Dit is straks tegen nieuwsgierig hoe die uitkomt. Maar ik gok erop dat hij voor het hele deel kan. Maar En waar baseert dat nou op? Want wij zorgen die scootjes daar, hè? De groep Ja. linksboppen, Ja. steeds maar voor de mensen. nou, hij had Hoe schat dat in? een kwartere afstand naar de Tonneta. Hij had ik wat meer vrije wien. En dan de jonge Jasper had wel vrije wien. Maar wordt dat toch een beetje met elkaar houden ze tot de wien voort. En in de regel kist een heel tijd heger als die is zielst. Dus hij kan ik beter inschatten de afstand met de volgende slag naar de Tonneta. Hij hoeft volle minder afstand. Hoe verder als dan de ton af is. En dan wordt weten dat het hem onrennen kist. Ja, dan moet altijd wat meer marge inbouwen. En is het op dat stuit dan de adviseur die het zei van dit, of is het echt de schipper die het zelf bepaalt? Dat is heel verschillend. Ik vind nooit mijn adviseur vroeger, maar dat ken hij net meer. En het is Jere Baint Kramer, de hele bekende adviseur. Nou eens even nieuwsgierig. Ja, Makkem en het Zwarte Wief zit er ook weer mooi bij. Ken Makkem, ja, Zwarte Wief, maar denk ik draaien voor, ja die Jit Roddewien. Ken Vrouwtje, Ozinga de Verdel. Nee, die kende net Verdel. En het hoeft waarschijnlijk ik net, want zij kende Ton wel rennen. Ja, die had vrije wien. En dat is goed mooi wijs wat we zorgen werd Sikke Heerskop. Nou, daar komt hij al aan. Dat komt er aan. En nou is het even heel nieuwsgierig. Jonge Jasper of Sikke Heerskop? Ken hij de voordeel? Ze horen gewoon nog heen. Dus ik ga ervan uit dat ze er makkelijk voordeel kennen. Ja, dat zul je Ja. dan hier Ja. weer volle beter als Ja. bij dat orenbeeld wat we even hier. Maar mooi gemak. Maar een hele grote afstand. Ja, ja. Dus kun je stellen dat Sikke Heerskop de goede koers keers net. Kwam heel, die In de eerste route. die startte helemaal onderin. En daar lag de start waarschijnlijk. De oren zitten dichter bij de kotter. En hij draait er makkelijk voordeel. Nou, in die draai verliest er natuurlijk altijd wat tijd.
En dan komen de oren er weer heel rap bij. Ja. En Ulbe Zwager die is volle jedergong. En wat die tocht had, dat weet ik net. De tocht misschien, ik ken hem Saraya, maar dan zouden de oren hem verschrikkelijk 4 osield. Hè? En die krijgt ook een heel soort les van al die orentuigen die boven hem zitten. Maar duidelijk kunnen we stellen dat Sikke Heerskop een geweldige mooie slag zou maken heeft. En als eerste om die bovenste tonnen komt. Ja, dadelijks. en ik liek al een aantal skipslengtes voor de oren. Maar die jonge Jasper, die rint ik hut. Die komt er ik mooi. Die hebben mooi hun 2 en straks een aardig gotje. En nou is straks ik nieuwsgierig om te zien als Ulbe Zwager die tonnen redt. Want dan had hij dat heel goed besjoen. Die oren hebben motto zield, want de zet die kent gewoon wat heger zielen dan de rest. En dan is het inderdaad mooi als we de tonnen, ik even wat in beeld. Ja, daar is de tonnen. Ja, de Ulbe Zwager loopt nog wel op koers om die tonnen te redden. Misschien mooi een opzitterke, maar die had dan je meter te volle zield. Maar hij is er nog net. Hier Sikke Heerskop. Als eerste om de bovenste tonnen. Juist er al treden, dus ik weer een geweldige start, Joet. Vorig hier Tweede in het klassement. tweede in het klassement, dus leeft die tijd net zo volle Elke. Nee. Hij wekselt het sturen wel wat aan als je adviseur. Ja, dat, omdat mijn Huddewien Bigeliks. ja, dan is het heel zwier. Ja. En hier vrouwtje Ozinga, zei ik het. Riantik op een tweede plak om de bovenste tonnen. En zo, daar komt Ulbe aan. Ja, en hij bezielt hem gewoon. Hè, want hij houdt druk, hij zit aardig op koers. En dat had er goed jongetje. Hij komt er een beetje onder, dat is net slim, maar hij heeft alle gong. Dus hij zit hem nou richting de wien op straks. Nou, dan houdt er zelfs dan nog de wien. Dus ja, heel mooi zield. Je meter te volle, eigen wies, krijgt er onderuit klapt. Die oren zetten nog terug. En hij heeft volle minder meters maken. En dan komt het zwarte wief. Ja, de pechvogel van Juster. Ja, nou ja, hij maakt zelf flaters, Ja, toch? ja, maakt er zelfs flaters. Maar ja, dan ik net die voor een zielen kennen letter, dan Maar ja, nice aan die dat je zo'n tastaan aan boord gaan hebben bij Ulbe Zwager, dan is dat toch mooi dat je zo'n volgende dag. ja, dat je resetten kennen. Ja, dat je toch de kop er weer voor krijgt kennen. En toch, Jesse, ja, maar ik weer. het mooi die hele minne start. Ja. Ze binnen er net, maar de KL gaat even over ze heen. Daar hebben ze nou even les van. Dus je weer terug de fok helemaal kill. Dan vind ik nog dat ze er heel knap uitkomen. Maar die redden het op, lijkt het. Ja. En nou is de kunst even de fok on en de giek even helemaal los. Maar ik net de 4, want anders komt die niet ton aan. En dat mag bij de IFK's ik net, hè? Nee, mag je niet een deel niks van. onrijden. En dan komen ze er toch nog, naar die Net hele zo. strieën Ja. minder start, komen ze er toch nog wat in de middenmoot uit. Want er zit nog een heel soort achter hem hier. Achter de Jestermar ziet de Eeltje 2. Nou, daar komt Tony Brundel aan. En Dat die had had een ik net protest. in. Daar zorgen we de eerste protestvlagen. Dan ben je nieuwsgierig zien waar dat is. Want we gaan er net bij een oorring zien. Misschien dat Afke dat aanstes even uitvinden kan. Maar voorlopig zullen we dat Sikke Heerskop als eerste om die tonnen giet. Dan vrouwtje Ozinga, maar die jonge Jasper. En daar met de Lonneke. Maar alle macht en ja. alle scoorten viert achter de Alendel. Rond Sieper daar. De mogelijkheid die ik zie is Antonie Ziekenhuis Nico Bolswaarder. Ja, dan zullen we het hele veld om de bovenste tonnen heen draaien. Daar wie je de oren die te betiet starten. Wie je Frenchert uit de streets. Mooi.
Gerrit Huisman, ik zeg de hele tijd Jacob Sezen, Ja. dat is de houtskipper en dat is in Heid. Dat zielde ik vroeger altijd in. Dan krijg je dat automatisch. En Jeroen Sieperda. Ja. De Alen. En waarom zit die haarder dan? Is dat plaknamen heeg? Ja, voor zij zielen Ik voor zou het dan plak. zeggen, ze zet er Alen op, dan weet Ja, je. ja. Dus ik vond mij voor die makkelijker om te onthouden. Dat is alle voornamen op het Nou ja, tuin. het is bij de IFKS-zielerij. Je hebt de skipper, je hebt de namen van het scootje. Het is voor mensen thuis misschien ik best wel verwarrend betieten. Dat je hebt plaknamen, je hebt het zeilteken en je hebt nog de skipper van hoe beneem je het. Ja. Nee, ja, je hebt hier, die zoals Jester maar duidelijk, daar is een scootje. Maar zijn oren die had dat net. Hè? Nee. Dus, Maar wij hier in Krek constateert dat bij Tom Brundel een protestvlag aan boord hong. Afke, ook is er u daar meer over vertellen. Ja, dat protest dat is in de Grietje Obers, de GO. Want die gingen oestag op het moment dat het neffens Tony Brundel en Simon Manning net koer. Dus daar hebben ze de protestvlagen waarin het wand hong. nou, dan hebben we die noteerd. Dat is duidelijk. De Grietje Obers had een protestje in een beetje bij hun net een vlagen. Maar even Shanna zei straks, ik een strafroentje draaien. Want als zij een strafroentje draaien, dan ken Tony Brundel zei ze van ik hel de vlagen eruit. Maar voor eerst zult iedereen terug. Maar zeker heerschap hier voorop. En dan komt het zwarte wief. Ik alweer heel mooi opzetten. Hè? Ja. Het zijn echt wel betere omstandigheden om te zien als juster, hè? Het scheelt toch. Dit scheelt een heel eind. Dan ben ik Ja. al hier voor vol, zat het lieket. Dus dat hiet dan vol tuig. Hè? Dus geen reven erin. En nou hebben we straks zoals de Elkje, die kiest gewoon even een hele eigen route. We zien het even, die had net een beste start. En dan toch iets extreems te doen. De ziekers dan gewoon even, ja, toch een wierrane te ziekje. En Ja. als die heel goed uitpakt, dan kan je soms ik zelf weer niet voor zitten. En het is hun thuiswetter, hè? Dus ze kennen het goed. Ja, maar er ben hier een heel soort die hier trainen ik. Dat we net vergeten dat het Tony Brundel zijn thuiswetter ik is. De jonge Jasper traint hier ik een soort. Heel soort skippen trainen hier. Dus op dan dit heb je wetter. dat thuisvoordeel toch weer net. Nee, dat is... heel lange rak van de onderste naar de bovenste tonnen. En dat maakt het straks voor. Daar op Eftergroen hebben we heeg. Daar zien we het. Voor dat plak tenminste. En dan is het een heel lang kruisrak. Weer een heel soort mogelijkheden die zitten straks. En dat ze weer beide kanten op kunnen. Ja, En die ontjiptes, Elke, wat voor effect heeft dat? En hoe ga je daarmee om? ja, hoe hutter het waait, hoe lastiger dat is. Hè? Serieus, ik wil het zog achter het schip dan krijg ik die ik stuurlees. Maar ja, de pijlers met de goed. En als het dan wat harder waaien gaat, ja, dan is het beter als het op je beter is. Kan het zwitter goed in haar. Beter stekken. Nou, en dan kan het volle heger. Hè? Dan komt het heger uit. Heger onder de wien varen. Staat het nou liek? Het zit er toch ik alweer een god tussen Sikke en vrouwtje, hè? Ja, Of tussen ja, de jonge Jasper en de wilde witse. de wilde Wietse. Ja, dat is al een behoorlijk gat. Zit hier echt die keer ik echt voor een totaal oren start als die oren. En de wie geen ien die daar aan die kant van de lijn ziet. Ja, 2 oren, maar die wie te betiet. En alle oren die starten wat heger op bij de katter. En ja, die heeft daar de vrije wien aan. En vergeet ik net als dat schip. Dus de Wilde Wietse is een heel groot breed schip. En als die dan de romte had, dan ken hij hoe griezelig het. Het is vaak wat moeilijker in de Lietse romtes voor hem. Maar als hij de romte had en vrij voor is, dan gaat hij verschrikkelijk het. Daar hebben we de poate, zoals het dan in het Fries heet, de gate. Zoals Ja. in Sielestermen zeggen. De Grietje Obers,
des hoe eventueel dan ik een protestvlagen hing je matten? Nou, dat hoeft net. Je kan wel over en weer protesten. Ik vind dat je horen. Maar als zij gewoon vinden van, nou ja, wij konden wel verdelen. Dan hoef je geen protest in de oren gaan. Nee. En nou denk ik dat zij eerst de slag naar de geul maatje. Naar de boppenkant van de wien, zoals dat dan heet. En daar, ja, die geul die had ik altijd een beetje een zoegende werking. Daar gaat de wien, omdat hij daar wat stroming stiert, gaat de wien ook een beetje om. Dus beziek je zo 4 mogelijk deze slag. Eerst op stuurboord naar die daarachter zullen we die skippen lezen de vaargeul. En Dus hij is stroming. ja, zeker door die wien. Het is een hele lange mar. En dan krijg je toch altijd een beetje toch de wien en stroming in het water. Het is natuurlijk geen Waddenzee, maar je hebt geen eb en vloedje. Maar er zit toch wel degelijk stroming in het water. Zo'n scootje op de Waddenzee goed uit de Forten kennen. Ja, zeker. Daar hebben we hier altijd de oorlamrace hebben we gehad. En de HT-race, die vroeger ik altijd een soort van mooi. Het enigste is, ja, maar er net omslaan. Want dat had Jitse Grots, maar toen maar de woeste oren beleven. En die zonk al. En toen weer alleen nog de wimpel naar boven zetten. Want daar zit natuurlijk onjippen, maar ik hele jippenplakken in. Ja. Intussen zeggen we je vrouwtje Ozinga aan het helm houdt. En zij stuurt de jonge Jasper ek om de onderste tonnen heen. En giet dezelfde kant op als Heerskop. Ja, dus dat is duidelijk de slag. Of tenminste, dat denken zij. Ja. En Ulbe Zwaga, die gaat om de oren, die wordt er dwong om die slag te doen. Dan is het even de vraag wat het zwarte wief doet, die gaat er ook achterom. Makkem kiest ik de slag naar de gult eerst. En dan is het maar weer de vraag waar het nou de beste keuze maakt. Ja, dit is En even een linker situatie. Want? De Eeltje 2, ja, nee, die had... of die doet een gotje of die zei dat die boord aan boord zit. Maar die prikt hem ertussen. Ja, ze kennen hem net eens rijtje. Nee. En daar maakt het dan of het zwarte wief een beetje een foutje. Ja, de umpire hier links in beeld shut dat ik al eer. Worden er ik vlagen hezen. Nou, ze kennen hem net eens rijtje. Al hier zit je in voorrang. En wij sjuggen geen vlagen omheen hier bij de varende scootjeruchter. Maar ja, dan kom je gelijk als het zwarte wief, kom je onder de eeltje te lezen. En ja, zie je waar, die fok neemt gelijk de wind uit de zeil. Juist een blabberien. Dat is, dan moet je meer afstand houden bij de tonronding. En nou, met er ijsbeziekjes, ja, dan maar jij er wat te remmen en dan zo snel mogelijk door de wind. Maar ja, dan komen er ook nog per orenscootjes. Nou had er het gelok dat de eeltje gelijk trot draait. En dan krijgt hij weer voor de vrije wind. Het zou heel mooi zijn dat ze alle kanten van de maar weer opziekje. Ja. En het liep het heel rustig, maar het waait nog wel wat aardig. Ja, het is natuurlijk net zo raar als Juster, maar mag er nog wien. Hier Florian Zwart. Ik net helemaal lekker uit de start. Nee. Juster nog wel mooi vijfde plakje. En De Ron Sieperda, maar de Alen is het, hè? maar de halen, ja. En wij hebben bij de SKS hebben dan al die families, de vissers en de zwaga's enzovoort. Maar hier komen toch, ik namen hield dit weer voorbij, Ilke. Nou, hier ontstaan ik hele families. Hè. We zien al een heel soort waar de scootjes in de familie bleven. De jonge Jasper, vrouwtje zit op het schip. We hebben even de Uterstreets en de Bandstra's zitten erbij. We hebben de Kalsbeeks in de B-klasse waar hij op zo'n is. Nou ja, dus de Heerskoppen. Huisman. En de Huisman, ja, Uterstreet. Dus ja, hier zit ik...
heel soort grutske huiden op een kant die nou Ja. hun benziel sjuggen. En ja, Maar dan hier geen verplichting. Dat Nee. je uit een bepaald laag komt. Nee. Maar elke keer een keer ja. Als- maar een scootje mooi waan. Ja, al kom je uit China. Dubai. Dubai, ja. Hier zien je die voor Dubai. Ja, Dubai. Wat is dat? Ja, ik weet niet dat het er nog op staat. Of Ja, wel? het staat erop. er nog. Dubai. Oh, ja, nou ja, dat Wietse heerskop, Wietske, ja, Dubai. Die wennen het er, die werken het er. En ja, dat staat wel eigenwijs natuurlijk. Als de Dubai op die... Of zo'n een beetje een grap wees ik. Ja, nou ja, misschien had er ook wel hele goede sponsors daar. Ja, Dat zit ja, wel dat geld is ook- natuurlijk. Hè. Wienenergie, Ja. maar wel olie. En dan Afke wist er meer van, dat Dubai? Ja, dat Dubai. Ja, het waait hier als een malle. Maar Oh, ja. dat Dubai-verhaal, je had er 2 hier wennen. Hier had ik in zijn doekelloek een kameel staan. Var op het schip, hè, dat look wat er naar onderen gaat. Een heel soort scootjes die had dat aan de onderkant mooi beschilderen. En wie Wietse zit er een kameel onder. Hier is intussen wel weer waarom in Nederland. Hier had een orenbaan om. Dus Dubai zult takken meer van het briefkaal wezen, is maar. Maar hij went het net meer in Dubai. Hij is correct waarom. Aha. Nou, dan moet er tak om hier wat oors op staan, liek het mij. Ja, het zou wel mooi wezen als er een orentropische naam op komt. Dat Jaap Hofsteen hier in Tokio komt of zo. Oh, Maputo. Ulpeswaga maakt het een orenslag. En gaat helemaal dwars door de maar heen. Ze kreeg zeggen wel dat er heel bekeken onder de oren waaidrijden, minder meters maken. En daar terug een tredde plakje zielde. En nou ben we beneden dat ze de ontsluiting krijgen. En straks maar die 2 koprenners. Sikke Heerskop en de jonge Jasper. Wils de loft griezer en griezer wordt boven de Hegememar. En dan gaat er weer. Hitterwerk, ja. Heerskop. Nou, dit is net een tonne van het wedstrijdwetter. Dit is een snel vaargebied. Nou, misschien gaat er dan nog wel even wat hudder. nog wat hudder. Nog wat hudder. Ja. En pijlen. De zwutten kennen net helemaal de lijn. En als ze viel dat het wel even weer wat kan, dan trapen de zwuddeman hem even wat jipper. Dan moet ze hem achter wel even loslitten. Dus wel even heel tijd een goede communicatie met elkaar. Maar totale rest aan boord. Ja, ja. Daar hebben we de zet van Zwaga. En daar links in beeld, daar zorgen we Sikke Heerskop. Die komen dan, liek het toch wat dichter bij elkaar. Ja. Maar het is wel dreiging te schatten, Eelco. Dit is, ja. Zal ik intussen even wat uitslagen van de oorklassen doen? Ja, Of dat kan zitten mooi. we nou in een te spannende fase? Nee, Nee, hè? ik ken even Nee. een oors onderbrek ik die. Nee, hier komt de jonge Jasper, mijn vrouwtje Oorzenga voorbij. Maar ik zal eerst eens even de C-klasse dwaan. De winnaar daar is Henk Rechts. Tweede Harmen Brouwer. Tredde Steven Siesling. Paul Wassenk vierde. Mark de Koe vijfde. Tim Roosgerius. Zegde Jelle Bekkema. Zonde. Achtste Gerrit de Vries. Floris Botma. Negende Kees Riesebost. Ziende Jan van der Veen. Olfde Alisa Stekelenburg. Tolfde Bouke van der Vaart. Trettende Kees van der Kooi. Vietjende. En Jitske Visser. Alweer een vrouw. Die waard laatste. En dan ga ik nog even gauw naar de B-klasse van Joert. Eerste Pieter Jilles Tjulker, Simon Kalsbeek. Tweede Sietse Broersma. Dan moet ik altijd onder de kast denken. Ja. Maar dat is hem net, toch? Nee, Nee. dan vaart ik nog een scootje de nije daai mee. Maar daar zit hij daar weer net op. Oké. Die waard redden. Sietse Broersma, Hartman Witteveen vierde, Wietse Banstra vijfde, Erik Jonker zegde, Daan van der Meer zonde, Rijn Wieberleenstra achtste, Jeroen Sietsma negende, Bas Krom tiende, olfde waard Jan Overwijk, Thomas de Boer tolfde, Remy de Boer trettende, Koos Lamme viertjende en Simon van der Lingen vijftiende. En dan ga ik gelijk even een beetje, want naar je de hebt een situatie. leuk gevecht tussen de jonge Jasper en de set. Dus dat de set en van de Zwaga en de jonge Jasper, vrouwtje Oorzenga moest gelijk draaien, want het is toch Ulbe Zwaga die een heel stuk dichterbij komt is. Dus
Dan moest de jonge Jasper gelijk op verdedigen. En die loopt er nog wel boven. Maar Ulbeswaga komt heel die dichterbij. Ja, En daar hebben we de Hier. Ilkje Twaik. Die komt er ik mooi bij. Daar boppen in. Daar is het gevjocht. En dit zal zeker Heerskop heel mooi onsje. Want dit kost deze scootje al je meters. die ben maar elkaar in de Ben slag. maar elkaar in de slag. Wil zeker al haast bij de bopperste tonnen wezen. Ja, want daar hebben we de Ilkje 12. Ik weer een hele mooie wedstrijd. En het is net deze tonnen die ze hamaten. Daar loopt er links nog in. Dit is de oren van de gate. Maar hij vaart een heel dal zijn eigen koers, zeker Heerskop. Boppen in het groene scootje of in de midden dan daar de jonge Jasper onderdeeltje 2. Daarachter de zet. Zij krijgen nou vol last van de wien van Buitentuus. Maar het is keerig om te zien als zij de tonnen straks onderin kennen. En er komt meer wie, hè? Want ze nou dan zullen ze echt even helemaal plat lezen, de scootjes. Wiels het er net op lieket, want van de mol benamen wie er aardig wat van die tjustere buien erboppen. Ja. En je zus de jonge Jasper ik behoorlijk skiën gaan. Ja, Ja, het is beurlijk in. Ja, De waaksdom ik van Ulbeswaga. Echt jip maar de gangborden nou terug het wetter hinnen. geen droge voeten daar. Ja. En hier Heerskop. Maar de wilde wietsen en daar gaat er vrij en blij kan hij die bopperste tonnen weer ronden. Wiels de oren met elkaar ingevjocht binnen om ik zo heeg mogelijk in dat dijklassement te komen. Maar voorlopig is het zeker Heerskop die het master is op Hegemermar. Maar zijn volslijn eigen koersen. En hier komt de jonge Jasperoen die die toch meer last van de achtervolgers krijgt. En sjoch eens even, wat een grut gat. Ja, De absoluut. wilde wietse slaat. Ja, dat komt dan toch omdat ze met elkaar, of de rest dichter bij die jonge Jasper komt, Ja, hè? die moest de slag extra maatje om te verdedigen. En dan met de Ilkje. Ja, die komt nog net aan. Nee, Maar vindt wel het gat erachter. Het kan al hier heel mooi. de jonge Jasper nog wel als tweede om de bopperste tonnen. Maar de rest komt dichterbij. Benamen Ulbeswaga. Ja, daar zie je het krijgt een behoorlijk gat tussen. En dat is nou al heel verdwenen. En eigenlijk zit de rest van het veld alweer weer wat dichter bij elkaar. Ja, daar is dezelfde strijd wezen. Als er geen gekke dingen komen, dan liek het zeker Heerskop heel onbedriegen voor te zien. Maar hierachter is nog van alles mogelijk. En Klaas Peres. Maar de 6 gebroeders. Mooi. Als vierde. Als vierde. En dan missen we even Jaap Hofstee, want die ziet er ze krijgt ik nog heel mooi bij. Of hebben we mist? Nee, toch. Jester maar. Die wil wel goed maatje van zijn binnenstart. Nee, hè, Jaap Hofstee zit heel wel achterin. Die is
Ja, die had hem net onder praten, Simone. nee, lijkt het. Joet net. Nou, juist direct net. Dus ja, daar moet nog wat sleutelen worden. Walter de Vries om de tonnen. Daar achter de KL, de Emanuel van Lemmer. Daar achter Jestemar. De Utentus. Het Zwarte Wief. Jaap Hofstee. Daarnaast en daarachter Tony Brundel. En daarachter de Grietje Obers. Arjen de Jong. Ja. De Loertenkleer. Om gelijk straks voor de wien alles erin te doen. Maar het bleef oppassen. Want al waait het wat minder hut. Ze gaan nou ik meer tuugsteen. Dus de krachten die ben als lieke grut als juster. En dan het slot van het peloton, steeds maar de bus. Neem Ja, je bij ja, het ja. fietsen. Dat is Gerrit Huisman, Frentje. Ja, dan zorgen Rietse we toch Heerschop. dat de debutanten het al hier een beetje zwier hebben hier in deze A-klasse. Ja. Want zowel voor de Grietje Obers, Gerrit Huisman of de Woeste Oorne. Ja, dat zijn al hier. En de Ale en de Lonneke. Dat zijn Ja. alle debutanten haast bij elkaar Ja. in de Efterrein. En is dat dan saoorziel in die A-klasse als in die B? Ja, in de B heeft altijd toch wel een heel groot onderscheid in de leger en de hegere. En hier zit het heel dicht op elkaar. Binnen alle je skippen die meer mogelijkheden hebben qua financiën. Dus het materiaal is beter. Het wordt heel volle scherpe zield. Ja, het is ook altijd een hele tour om maar even uit die B-waai te komen. Dat Ja. is ik net altijd samen even. Dat heb ik al jaren wel show met toppers die dan toch er net in die samen uitkomen. Daar is ik een goede street, maar ja, dit is toch echt wel oors. De Utentus, het oorensgoedje van Henk Rechts, die nou in de C-klasse zielt. Mooi de Grutte Pier. Jestermar, zeggen we ik, dat hij even een hele eigen slag maakt. 4 bij de oren 4 waai. bij de rest waai. Daar, mooi in beeld. Ja, daar ben we benijd naar hun verhaal bij de start. Want dat we minuten en minuten te let had. Hè? Ze Toch- hongen volslijn achterin. Ja. Je kent eens een keer als een mindere start had dat je gewoon opsluiten binnen. Maar dan Ja. ben je nog wel op een lijn. En dan heb je een minder start. Maar zij winnen gewoon eerst te let bij de lijn. Er staat toch wel wat kopjes op het wetter, hè? Ja, het is prachtig mooi ziel Ja. daar. Het is, en hier lijkt het dat de hele vloot nog aardig bij elkaar zit. Maar het is echt zeker Heerschop die een heel eind vooruit laat. Hier. Hier een goede gang te pakken had. Het zal een heel groot gat worden. Dat zal alleen maar oprennen. Hoeveel kilometer in uur varen ze nou ongeveer, denkst? Ja, ik denk dat het ongeveer een knoop of size is. En ja, dat is keer 1,8. Nou, mooi stoot Utrecht. De kijkersvraag. Knopensize. Ja. Een lietse halve kilometer in de uur. Hek even een gauw uit de holle uitrekenen. Voor het 30ste jaar is hij bij de IFKS belutsen, steeds maar. Sikke heerskop. En ja, je verleren het nooit. Ik heb je voorstellen dat je voor jezelf je eer verplichten bent om altijd weer goed en
Maar ja, dat is juist wel weer heel moeilijk. Hè? Omdat als je maar weer op nij te doen, dat opscherpen. Je hoort ik nooit hetzelfde team. Dat mag ik weer op nij inwerken. Nou, hoeveel teams zou die al verslieten in die 30 hier dan? Ja, dat mag ik nog maar eens even vragen. Ja. Het is een scootje gebouwd in Drachten. Hij zei het zelf altijd dat het een piepster is, maar in de scootje historisch is het onbekend. Dus dat weten ze net. En waar kun je dat dan zien dan? Ja, nou ja, het is ook net een typisch piepsterscootje. Dat ken je bij de oren, ken je echt on die wat bollere wangen zien en de lam, hoe die rennen. Hoe smellen de bochtjes binnen. Dat ken je echt zien, maar bij de Lietse Lies en maar de jonge Jasper. Maar het is net net een typisch piepsterscootje wezen. Nee. Volle grutter dan de oren. 40 ton. 20 meter, 30 lengte. Ik heb een mooie breedte, 83. Waarom is dat een mooie breedte? Nou, dat is, die ene houdt van snelle skippen. Ik hou van brede skippen. Maar als je een breed skip hebt, dan kun je minder scheef. Dan kun je meer snelheid naar voren ontwikkelen. Ben je stabieler. Je bent ik wat minder wendbaar. Dus je kan ik wat soms wat moeilijker uit de start waar je sprinten. Je moet echt wat de romte hebben. Nou, hij heeft de romte nou en de Sjurwijk wat hij doet. Heel eind voor de rest van de vloot uit. Ja, en Ulbers Wagen, maar de Z voor de mensen tussen, bleef toch mooi dicht in de buurt van de jonge Jasper, mijn vrouwtje Ozinga. Alhoewel ik wel het idee heb dat ze dan weer krijgt wat hudder rint als de Z. Ja, maar dat zit heel dicht bij elkaar. Ja. Maar ze komen in ieder geval dicht bij elkaar. En het is nou wel mooi om te zien dat vrouwtje Ozinga Zit die nou de geul op? Die doet dezelfde slag weer naar de geul daar. En Ulbe Zwager kiest weer dezelfde slag. Eerst de mar op richting Indik, zeg maar. En daar hier ze krijgt ik, kwam er dichterbij. Ja. En dat is dan het mooie, dat je die keuze hebt. Maar ik kan me voorstellen dat je denkt van nou, hij gaat die kant op, ik ga er maar achterom, misschien kan ik dan dichterbij komen. Ja, dat is erachterom zielen, dan ziel je in deze klasse net in je voorbij. Dat is haast onmogelijk. Klaas Peres hier. Ja, dan kom je vanuit het Vlaardewiense rek, maar die scoort een helemaal uit 4 en dan ben je 1 keer onder de wien. Dus het is even beurlijk. Wel even naar de sportschool in de winter. Ja, het is heel belangrijk om die tonnen goed te ronden. Ja. Altijd de Vries, die stoomt ik een beetje op. Maar de meerderheid kiest er alle voor om eerst te slag naar de vageul te mooi zien. Jestermar pakt deze tonnen. Ik alleen nogal omdat de derde vrije wien had. Maar de baan luidt er prachtig in. Want we zeggen dat beide slagen, nou, goed uitpakken. Dan ben je in liek nou, dan kun je mooie onvallen krijgen. Ja, ze wordt dan helemaal omheen gedrukt. Dat is de KL, die komt dan gewoon onder het tuig te lezen van Walter de Vries. Ja, dan ga je net zo hut meer. Nee. En de referee, die man had het wel drok trouwens, denk ik. Ja, die wil natuurlijk in zijn wedstrijd op volle meer plakken tegelijk wezen. Maar hij beziekt het te anticiperen op waar het barn gaat. Waar scootjes dicht bij elkaar zitten. Weer tonrondingen binnen natuurlijk. Ja. En daar hoopt er zo volle mogelijk constateren te kennen.
En nou doet hij dat al jaren bij de IFK's. Het is een Jos Spijkerman, hè? Een aantal jaren. Nou, dit is nou een Tweede, vierde ja, denk ik. dacht ik. Ja. Maar is hij dan, want jij linnig zien namen altijd. Is hij dan de enige die dat dan dwang in? Nee, die ben wel meer. Alleen hij is wel een hele betoefde en internationale umpire. Dus hij doet internationale wedstrijden, flut door de hele wereld naar WK's en alles. En dan hebben we het hoe de Lietse bootjes, Ja. Olympische klasses. Dus ja, hij is gewoon professional. Hij heeft gewoon zo'n soort ondervinding. Maar wordt hij dan terug de IFK's ingeerd? Ja, hij wordt door de IFK's ingehuurd. En het mooie wat ik is, wat hij zeggen, nou ik een peer bij me in zijn boordje zitten. Hij nodigt gewoon ik meestal uit, vanuit de orenklassen. Nou, stap maar even bij mij aan boord. Hè, dan scheur ik even wat ik doe. Dus Ja. hij is heel iepen erin, heel transparant. Ik uitlezen na de wedstrijd waarom hij het zo zegt. Hij organiseert een heel soort joen, om regelgeving trot te nemen. Want ja, de regelgeving kan je heel goed zielen kennen, maar als je de regels net wist, en kan je dat mooie boekje lezen. Ja. En dat is, Maar dat ben wel boekwerken, die moet je 3 keer lezen. Toch? ja, nou de basisregels, dat valt heel erg taart. Maar er zijn heel soort uitzonderingen. En, Ja. dus, Maar weten al die skippers dat? de Ulbeswagen, laten we daar eens even in Sjen. Die komt nog wel achter de jonge Jasper Del. Maar deze twee die maakt je de strijd, Jet. Hij moet al horen, hij leidt oer stuurboord. Maar hij zielt harder dan de jonge Jasper. Zo. En die komt straks oer bakboord. Wow. Ja, En dan word ik raas, hè. 1-12, ik weet, hè, bij het loeken van de scoort. en dan denk ik dat de jonge Jasper hem nou al kwijt is. Ja, Ja. en die gaat tot Trodewien, maar Ulbeswagen gaat ik Trodewien. Dat is wel heel dicht bij elkaar. Ken de jonge Jasper er dan nog Verdel? Dat vreeg ik mij al. Nee, die kende mag net vallen. Verdel. Dit is een hele noordelijke situatie. Gaat dit goed? Nee, dit Nee, gaat dit net gaat net goed. goed. En ze besluiten... Ja, En dit is een ervaring. touché. Nou, ja, denk ik. Dat wie een inschattingsfout. En dat... Ja, dat is duidelijk. We jaren het wie de jonge Jasper die trode wien gong. En mooi dat ze trode wien gong ik Ulbeswagen. En dan gaat het protestvlagen. Ja. Nou ja, het is een duidelijke zaak. Bakboord, stuurboord. En hij roept duidelijk aan. En Afke boven, die zit er boppen. Ja, en wat gebeurt hier nou? Die umpire die geeft mij een redenvlag naar Ulbeswagata. En die mensen er aan boord, die zitten daar verbjusteren te zien van... Hè? Maar dat weer toch gewoon een jonge Jasper die je net goed gaat. Ze zitten nog eens achterom te zien. Jos Spijkerman. We zullen eens even jaren bij Jos Bouken wat er nog correct aan de hoorn is. Het weer correct geen ervaring trouwens. Het scheelde net Nee. volle jaar, maar het weer correct geen ervaring. We varen nou even naar Jos Spijkerman. En in die was zijdenstilke, die had ik vaak hier nu een orenklasse erbij. Ik zie nou bijvoorbeeld dat Daan van der Meer van de Westenwind. Ik ken trouwens echt zijn tweelingbroer wezen. Ik ken die twee net uit elkaar. Waarom Jos had Ulbem kregen? Ulbe ging hoe stag. Ulbe Gielstag. En pas als het voltooid is, zou ik kunnen reageren. Oké, Dan kunnen ze first dalen. ja. Dan vliegen ze net genoeg rond om vrij te doen. En dat kan omdat Ulbe die rond en Precies. Dus Ulbe Ulbe die... Gio Stag. Gio Stag. Maar vrouwtje joeg hem daar nog prima op die het alle rond voor. En daar werd gewoon net op die het op reageert. Dus vrouwtje die het goed en Ulbe die hier gewoon meer rond te maken. Dan kun je- Dus ja, Ja. de verbjustere gezichten die op het achterdek. Helaas jongens, maar het protest is bij deze eigenlijk al afgeschreven. Ja, want de umpire giet boppen alles elke. Ja, maar is het dan zo dat zo'n umpire zei van... Ja, maar jongen, doe ziekest haar bewust op. Nou, dat is dus waarschijnlijk de regel. Zo van, het zij hier nog maar correct. De
We gaan even Ja, straks we even zuchten naar die nog even, beelden. maar vertel maar. Nou ja, dit is Dit letter zal al, wat ja. letter, hè? Dus Het gaat over het moment dat hij hoe stag gaat. het vrouwtje wie nog maar krijgt hoe stag. En die wie nog maar krijgt, ze gong hartstikke lik hoe stag. Dus hij Ze rijdt ze me kort trouwens net. Nee, toen hier de jonge Jasper geen tijd genoeg om daar nog van weer op te reageren. En we moeten het artikel zeker straks eens een muziekje bij te Ja. pakken, maar misschien kan Afke dat nog even aan Jas vragen welk artikel hij precies bedoelt. Dan ik heb het even, maar ik denk dat dat bedoeld is. En ja, en dan is het toch mooi dat er een referee Maar op het wetter dan zit. komt het nog volle meer op anticiperen doen. Als je zegt van ja, maar... En nou komt dat moment even Ja, als je heel vrouwtje kussen. gaat door de wien en op het moment dat een vrouwtje door de wien gaat, zij ik door de wien. Ja. Dus en Maar hier reageert hij- kan de jonge Jasper net zo snel op reageren Terug totdat zij weer door de door wien de te wien te gaan. Nee. Dus Ulbe hier nog net, die draait te dicht bij hun door de wien steeds maar. Maar uiteindelijk is het is net zo dat hij reageert op haar, toch? Nou, hij liet het er een beetje op aankomen. Ik bedoel, Maar ze jij gaan hashtag leak. Ja, ze gaan een stuk, maar dus doen maar wel in een ruimte en gelegenheid Jan, om door de wind te gaan en vrij te varen. Ja. En zij hier net de mogelijkheid om vrij te varen. Nee. Dus, Nou, en wat betekent het nou? Nou heeft zij gewoon strafpunten. nou ja, en wat ik Of nou waarom bijzonder ze? vind, nou, ik eens even het volgende aan. Ulbe die zet gewoon terug. Ja. En dat kan. Hij kan het net in je zwerzen met de referee. Dus hij zielt de wedstrijd toch. En nou houdt de jonge Jasper, ja, die Jitto Stuurwoord, die maakt erachter del. Ja, ze zitten nog wel gewoon in de wedstrijd. Hè? Dus Ja. het is net zo van nou, dat hij gelijk eruit of een rondje draaien moet. Als Ulbe vindt dat hij steeds maar wel in zijn rug doen. Dan Want tot hij want- geen rondje en dan wordt het aanstuurt ja, vochten. en want ja, je moet er dan wel van hele goede huizen komen natuurlijk. Ja, Ja, Spijkerman. Spijkerman. Alleen ja, het is volgens de regels. Ja, maar als to, doe ze eerst het beeld. Ik weet net dat uw technicus Jan dat beeld toch nog even één keer. Ik weet net hoe dicht we nou bij de Boppenste Tonnen zitten trouwens. Want dat mag we vanzelfs ik in de gaten houden. Maar hoe die situatie, hoe Costa doet in Visto dat hij daar haar tenminste rond te joggen. En trouwens, intussen zeggen we zeker Heerskop die shut lights het achterom. Van nou jongens, je vjocht het er maar uit. Maar dan even van Visto hier. Dat ja, dat hij... is, het is zeker in door de wind. Ze komen nog maar correct op koers. Dan zo, ja, die afstand, ik mag het net iedere keer zeggen, maar het is moeilijk in te schatten. Nou echt, hoe vier ze van mijn grond zetten. Maar hij draait in zijn aanvaringsgebied, dat zal Jas bedoelen. En daar kan jonge Jasper nooit zo snel op reageren. Nee, want die binkrek hoe En staat. binkrek, je moet, als je dicht bij me kon lezen en je gaat door de wien, ja, dan kom je op voorrangspositie, maar het wel een bepaalde afstand zitten dat een oor wel de ruimte erop kennen. Ja, dit bleef een gevechtje, hè? Ja, Want nou is het een jonge nou Jasper. is het Bramkoers. Ja, wat is dit? Bakboord stuurboord? Ja, ja, nou met vrouwtje horen. Ja, ze moeten duidelijk horen. Ja, ze wiest al. En, maar ja, dan moet er ook even een rede vlagen bij. Het lijkt wel dat ze me ziekje. Ja, nou ja, ik bedoel, weer in de vlagen komt iedereen in bij Nou, die jonge ik zeg het Jasper. even net, maar... En waar er van Ze profiteert rappel. is Makkem. Nou, dit is wel zeer interessant. De Grutte, Ulbe Zwagertje, de tengere vrouwtje Ja. Oorzinga in gevecht op scootjes hier op het Hegemarkt. Ja, en er zitten treden tussen. En dat is Klaas Couperus. Ja, want daar trok dit hele gevecht. Wij zijn natuurlijk een paar keer extra door de wien jongen. Ja. Hè. Dat is, je profiteert de achterhoede van. Ik En- zie geen reden vlagen trouwens bij de jonge Jasper. Nee. Hier. Nee, maar ze moest ik duidelijk al horen. En Ja. ze wiesde ze erop ik gewoon. En ik denk net dat ze me in het wat rijden bij kwijtrijdt ze. Ze giet trouwens vol gewoon als tweede weer om die tonnen heen. Ja, vrouw Kjozinga. En dan maar eens even zien, want dan kan het wel eens wezen. Ja, Klaas Couperus, die profiteert van dat gevecht. En die gaat dus strijden om de tonnen. En dan is het als vierde Ulbeswaga en afgeboven. Vertel.
Er hingen een rode vlaggen in het wand bij vrouwtje Ozinga. Aha. Dus het gevecht gaat nog even in de protestkamer, vrees ik. Zal het wezen? Rode vlagen wapper je de Hegermar. En wat doet hij gaat eruit? Oh, hij draait rondje. Ja, hij kent beide dan. Ja. Ik bedoel, maar Nee, ik denk eerst dat hij een rondje draait. Ja, hij draait een rondje. Ulbeswaga, de zet, hij draait een rondje. Dus Maar in, dan is het de vraag, ja, in feite, welke? Ja, in feite moet hij 2 rondjes draaien. Ja. En wij krijgen terug dat de Empire ik hier weer een rode vlaggen loekt. Ja, denk ik dan had hij protest 2 aan de broek, Ulbeswaga. Oh. En dan moet hij 2 rondjes draaien. Oh, nou ja, als hij het met die eerste net hier is. Nee, ja, oké, dat is ik zo. Maar ja, dan ken hij erop terug. Ja, wel heel spietig. Zo mooi erbij. Tja. Nooit de dag van Juster, mooi een wonder Ja, aan maar dat boord. dramatische ongeval. Maar Vol in aanval. en hier zeg ik... Ja, dat die is hier Tony wel- Brundel. Ja, Tony Brundel die hier al een... De Utentuus Protest. weer, nou die doet niks zoals een opschittersmaatje, maar het kent Het goed. zit net Wat op. dat maakt zit net op. Nee. hij komt er toch iedere keer mooi dan bij wij om die tonnen, maar is ik al wat oorzakken, hè? ja. Hast ook al wat een val gehad, dan ben we Och, dat toch jongen, al een ik ben het consternatie. toch al een consternatie. Ben we dit nou even kwijt? Ja. De eerste... De KL, de Marijn Alshoorn, die zakt het al aan Ja. achteren daar. Dat is duidelijk, want de Grietje Obers is hem voorbij. Het Zwarte Wief zit hier achterin. Ik achterin. Jacob Huusman wil ik Ja. nog net echt niet varen. Wietse Heerskop. En de Lonneke. Dus het is overal... Nou, omdat wij midden in de protestelarij zitten met Ulbeswagen en vrouwtje Oorzinga, hebben we het net helemaal op een rietje. Maar gelukkig, wij hebben de nimf op de Hegemen maar afgeboven. Ja, nou, nummer 1, dat is heel duidelijk. Dat is zeker Heerskopje. En dan de vrouwtje Ozinga. Ja, en daar had Makkem natuurlijk heel lekker dat redde plakje oernam van Ulbeswaga. Dan op fjouwer Walter de Vries. Die echt heel lekker zielt. Want die zit dit hier voor het eerst in de Grutte A. Maar dat gaat heel best. En dan hebben we op de 4e plak de Eelkje 2. En dan zit ik eens even te zien Jeste Mar op 6. Zo'n gaat Tony Brundel en Zwaga nou op 8. Dan is het hier achter me nog de Utentuus en de KL op het zien. En dan is daar echt weer het Zwarte Wief over. Wilde de Woeste Onen, mij Wietse. Ik ben heel tijd in de war. Dat is Woeste Onen, mij Wietse. En de GO, ja, en dan is het toch, was hoe ik zei, de Steelke, de debutanten in de Grutte A, die je toch belies maakten. En het weer de vorige keer met Wietse, Heerskop Ekkelsa. Die had 2 jaar waarom nog even in de Grutte A zitten en degradeerde toen ook weer naar de B. Dus ja, misschien is dat dan correct een stapje te heeg. Nou ja, dus tijdens de Eelke, het is oors zielen in de A als in de B. Ja, het is oorzielend, het is ik wen, denk ik. Nou ja, ik heb het correct. Ik zou het materiaal hier binnen. Nou ja, en toch het promoveren, degraderen in IFK's. Ja, bleef er ook altijd een hele groep zitten. En die wordt eigenlijk maar heel iets sterker. Want via het net dat er in de B-klasse ik en Peer onkomen, we nemen de sterke Jerke die er al 2 eentjes van had. En dan bedoelen we 2 eerste plakken dit kampioenschap. Die zullen er, als er geen rampen gebeuren, Griff volgend jaar bij komen. In de C-klasse zitten een paar oud kampioenschappen. Ja, dus er wordt steeds meer dringen in die A-klasse. Daar kun je haast geen fouten meer veroorloven. En hier wordt een Tonnen versleept. tonne versleept. Ja, dan draait de wind toch wat.
En dat is ook heel mooi dat ze daar continu mee bezig blijven. Om de wedstrijd spannend te houden. Jou is dat on? Zie jou het Safir on als een tonne echt Ja, heel het is vier waar, maar een voet. lietstikje Maar dit is een verslept, hè? lietstikje, dan Ja. jou is het net on. Dus het hele veld weer verder in richting die twee onderste ton gaat. En als ik het goed heb, zorgt dat Ron Sieper daar helemaal achterin ziet. Of er moet ik nog wat achter zitten, maar die indruk heb ik net. Nee, en dan is het toch, krijgen we even bevestigd dat het een regel 15 is die overtreden. En dat is een boot die overstag gaat, als je nou bakboord of stuurboord loopt, te dicht bij een orenboord. En die geen ruimte en gelegenheid houdt om te anticiperen voor die orenboord om voor te komen. Want ja, dan ben je gewoon fout. Dus Ja. hij loopt wel op bakboord heel bezwaren, maar hij draaide te dicht gauw. op de jonge Jasper. Te gauw. En daar ja. trok koer de jonge Jasper snel nooit meer reageren. En nou, hij het toegenissen, maar kennen zij big leaks, want wij hier wat in beeld. En intussen jaren week dat de finish erin komt, is dat net vrij rap alweer. Nou, dat is wel aardig. Het is Ja. een, Ja. ja. Nee, want time flies when Time you're flies, having ja, fun. dat- Dat is Nou ja, zei dat ze is toch ook wel. binnen een uur. Ja, dat is wel aardig. Nou ja, dan zit ze straks een uur Ja, ze ben wezen ik dat nog ze... net klaar natuurlijk. Ze Nee. ben, ze ben nog op wijn naar de onderste tonnen. Ja. En het wordt het lang voordat ze er weer binnen. Maar Ja, ze mooi 90 minuten meestal zit er voor dat de wedstrijd binnen. Maar daar Ja. zit ze nou nog net op. Nee. Dus, Maar ze ben er ik nog net. Maar Nee. wat ik steeds hoe kan het dan wezen dat zij op basis van bijvoorbeeld de beelden die wij uitstuurd hebben, dat aanst in die protestkamer bepalen of Ja, dus dat op beelden, oren wezen. beelden, Hè, mooi de Bing broekwerk. scootjes die hebben GoPro's Ja, onboord. ja, ja. Ja. Dus ja, ze mooie beeldenbroeken en die inderdaad. Maar die umpire die maakt het geen beelden hè, voor alle Nee. wedstrijd. Nou, Die- nou, jij wilt er net als mij, ik wil. Had hij direct een cameraatje voorop zitten. Maar dat maar even, dat zullen we nog wel eens. Het kan afgemooid even vregen straks Ja, als er dat- weer onderwijs is. Hier zorgen we de hele vloot, de achterhoede. Nou, ze is rapper als het lucht, zei ik, afgeboven. Daar is het antwoord al. Ja, wist, want hij had in die een GoPro op zien hollen. En ik had er wel eens wat beelden van waarom, Sjoen, van de wedstrijd. En die man die slaat zo. Afke? Ja, jij je me net meer? Nee, even net. Dus hij slacht za en toen houdt het op. Natuurlijk kan het een optie. Oh, wacht Dat even, als wacht die, even, Go- Afke. Afke, even wachten. Want de verbinding voel even voort. Dus even werd het beeld van de umpire, daar hier stond het antwoord op. Die het, ze vertelde zo, een GoPro op zien hollen. En daar is zo wel beelden van Sjoen. Hoe ziet dat eruit? Nou ja, ik zei, die man die slaat samen in zijn hollen heen weer, want die maakt alle kanten op zien. Dan staat het zie ik wist op het moment dat die beelden besjust. Maar het is wel heel duidelijk, krijgt wel een heel duidelijk beeld. En onder de hoorn van die GoPro-beelden leidt er ook heel vaak situaties uit. Van nou, dit werkt het zus en dit werkt het za en daarom haak ik dit of dat in. Dus heel interessant, ja. We gaan ze in Friesland Joet ook wel eens bezoeken. Heel leuk. Nou, dat is dan mooi duidelijk. Ja. En laten we even voor duidelijkheid wijzen, want de GoPro is de naam voor een Lietse camera. Ja, Voor de die- meesten die net weten wat dat is. Maar dan gaan ze gewoon een Lietse camera zien. Niet voor een habbekrats al te krijgen Ja, binnen. Want ja. de techniek giet zo uit. Nou ja, die een heel soort mensen ik met skiën op de helm hè. Ja. Dat soort cameraatjes binnen het. Maar zo'n umpire, ja, die kinder ik baat bij haar alhoewel wat Afke ik zei het. Ja, als je hollen in weg giet, dan Ja. weet ik net precies hoe steady en stabiel dat allereer is. Maar goed, je krijgt er altijd een beter beeld van als dat je het net in beeld hebt. Ja, en dan zorgen we daar helemaal links een beetje onduidelijk. Maar het is Makkem die daar hetzelfde portret plakt. En helemaal rechts via het Jestermar. Die een hele orenslag kiest. Wat iedereen toch naar de gulten gaat. Maar Jestermar die denkt van...
Ik wil toch nog wat onvallen. Ja. En die kiest de slag richting de Indik. Die zie ik het avontuur. Ja. Fokker Loert, oerendek hinnen. Op het vaardek. Redelijke rust hier. Ja. Het lijkt ik wil altijd nog wat minder waait, Elke. Of- Ja, dus je zag ik de gatten wat in de wolken vallen. De zinnen komt er zo nauw dat het bij. Dus minder buiig waar. Het zwarte wief. Ja, helemaal Ja. behoorlijk achterin. Ja. En dan nog één keer. Ze binnen Naar de onder nou bovenste onderwijs naar de de finish finish. staat. Die hier boppen inlaat hier met de camera. In het bakje. Boppen in. Ja, René Dijk zit er toch in, of net? Joert? Jazeker. Ja, Ik als heb je daar zelf zit bij de er. Woppekind, jongen. En hij is blij dat de wegen ietsje minder binnen. Want ze nou dan kennen er gewoon net omheen. Want dan schommelt dat bakje zo verschrikkelijk. Ja. Nou, dan wordt het dus een soort GoPro op de holle van Jos Spijkerman. Sokkenslingeren de Ja. beelden krijgen dan. En ze bleven ik aardig uit de buurt, maar die hege mensen, dat vind ik fijn, Ja. denk ik. Je laat een Giel Tonsi. Dat is normaal een afscheiding van het wedstrijdwetter. Maar die is op drift trekken. Ja, het is heel iets. Just hem krijg Ja. voor de boek lezen. Precies bij, in het midden van het beeld. En dat is Sikke Heerskop die er al komt. En ja, die is Joert net in de problemen best. Oppermachtig. Ja, oppermachtig. Ja. Geen moment in de problemen best. En ik, de jonge Jasper, nou vrij van de rest. Daarachter zorgen we met dat brune tuig voor de Tour van Klaas Heegdel. Cuperus. Klaas Cuperus van Heeg. En Zwitter. wij stampen. Ja. Dit is de Eelkje 2, Jeroen de Vos. Jester Jester maar maar. Roos Stuurboord. Ken die voor Ulbe Zwagendel. Want die is een heel ander soort plakken natuurlijk. Ik zou haast oorzaken. zeggen, waar is de umpire? Ja. Maar Ja, dit is 4 voet. Dit ja, kun je nooit te zeggen. makkelijk. Hij giet hem mooi achterlos. Nee, want dan, om even weer om te komen op zo'n situatie. Dan is het toch heel mooi dat de umpire er is. Want als vrouwtje Oorzinga Loy o stuurboord kwam erop aan. En dan maar stomen bewijzen Ja. dat het al je Sevilla. En nou ja, nou zit er hier bij mijn kennis. En dan, ja, dan haast dan maakt het de wedstrijd eerlijker. En ik veiliger. En want dat is destijds voor mooi in het leven op. Want er gebarren je echt best nog wel een heel soort onvaringen en gevaarlijke situaties. Even Sjen. De Elkje 2. Eeltje 2, maar Jester maar. Ja, die is toch mooi bijkamer, hè? Ja. Ze het matten vol draaien nog voor de Eeltje 2. Dit kon ze correct net voor Del. En dan zullen we de set. Ik alweer er heel naar Bob in. Ja. Maar dan is het weer recht te Sjen, hè? Te Sezen. Ja. Ja, en deze komen Oebakboet aan, dus Ja, die giet ik gewoon achterlangs. Sikke Heerskop, die gaat al op de finish aan. Die is matter hastwezen. Maar op de achtergroen, heeg. En dat... En uw radiobootje, de voordeel. Mooi geld en Andor. Ja, veel bezwaren met je nog wel achter Del, maar zit er wel heel dichtbij. En dan kan het nog wel eens spannend worden op de finishlijn. Mooi een heel soort scootjes. Maar net voor Sikke Heerskop. Nee. En die 2 erachter ik net. Zo het groene kopje van de jonge Jasper. Nou, die helden even opgelucht adem. En ja, Klaas Cuperus, ik prachtig erbij. Ja.
voor hem een hele saaie wedstrijd. Maar daar zult er geen één enkel probleem mee hebben. Dat liep het mij net. Nee. Takamier zal er maar een oorskoetje komen. Ja. Hij had nog een... Hij er afzet. Ja, het is toch zijn Zei vrouw. het zelf? er. Nee, net het was zijn zoon. Het was zijn zoon. Wietse die zat ook meer op dit Ja. scootje. Hè? Die zal dan in de C-klasse beginnen. En hoe wie het nou ik er weer? Want hij hier wel al wat op het eigen, toch? Nee, hij had een piepster gekocht. Oh ja. Hij zei zei altijd altijd dat dat het piepster piepsters is. binnen. Maar, nee, maar dat is echt een heel scootje te wezen. Een heel mooi scootje. Het lijkt op het dwarp grauw. Oké. En die is nou, aardig gewoon in de kleer. En die volgend jaar te demo hier in de A-klasse zielen. Dus ja. Het is Want natuurlijk wel een hij grutter. wou eigenlijk eerst wel naar de Litza hier toe, hè? Ja, nou, daar woedt er zelfs wel in. Ja, Hij zelf woedde dat, maar zijn vrouw woedde dat net. Nee, die... Nee. Hij Die houdt denkt van grutskippen. langzaam opbouwen, denk ik, of zoiets. Dus, maar Hier, ja. En hier vrouwtje Ozinga. mooi nog hield hij de riddervlagen Ja. erin. Dus die had net accepteerd het rondje van Ulbeswaga. Nee. We zullen zien dat op de finish dat erin bleef. En daarachter Klaas zien we Peres. nog weer een riddervlagen. Ah, Maar even naar de finish, want ja, van Sikke Heerskop. die moet er haast wezen. De Nautilus van de watersportvereniging Warkum. Het start- en finishskip. Mooi. Saskia Westerhof, wedstrijdleider van IFK's, die in tegenstelling tot alle de SK's-wedstrijden daar altijd eigen commissies binnen. Hier ben ik wel eigen commissies, maar die doen meer het landactiviteit. En De zij feesten. doet de hele week met hetzelfde team organiseert zij de wedstrijden. Of gaat de leiding over de wedstrijd. En dat jouwt wel stabiliteit, Ja. zeg maar. En De rest, ja. Duidelijkheid. en duidelijkheid. En ik op een wedstrijdleiding, dat is ik een sport op zich. Dus dan mag je ik als team met elkaar indraaien. Ja. Dus, En de finish die zullen nou haast wel... Ja, we kunnen krijgen net zijn alweer. Maar dan gaat er al de camera. Oh, hij moet nog een stukje. ja, het is een hele lange baan. Ja, Hè? hij moet nog wel een eindje voordat hij er is. Wie een wel ontroepen dat ze zo petit stoppen zouden. Maar dat ze hebben straks ook wel aardig wat. Voor het laatste binnen dan... Zo eerst, hè? Ja. Want het is nou 1 uur en 40 minuten dat ze... 1 uur en 10 minuten dat ze aan de gang binnen. Maar ze bleven focus, hè? On time. Klaar om te juichen, denk ik. Daarachter nog vrouwtje Ozinga, maar die jonge Jasper. En hier gaat Sikke Heerskop. Nou is die wel heel dicht bij zijn die-oerwinning. En maar eens even zien hoe wies had ze daar mooi binnen. Ze leidt ze al aan boord. Sikke zocht nog even. En hij weet het gewoon. En als je denkt dat er de Santoeter bij Sikke Heerskop onboord is, dat is net zo. Die toeter die gaat hier bij ons skippen die hier omheen te lezen. Maar Sikke Heerskop, hij wint de tweede dag, de tweede wedstrijd van de IFKS. En daar zullen tiegenwies mooi wezen. En dan wachten we op vrouwtje Ozinga. Maar de jonge Jasper, ik weer een hele mooie prestatie voor zelfs. Ik zei Giet no op de finish aan en liep het dat onbedriegend te waan. Klaas Peres kwam in de buurt een beetje, maar ach, ik denk net dat vrouwtje Ozinga echt zenuwachtig geworden is. Uit zijn dan van jeder in de wedstrijd de verhalen met Ulbeswaga dat de umpire hem zelfs al mee bemoeien moest. En hier gaat vrouwtje Ozinga met haar bemanning en de jonge Jasper over de finish. En dan
gaan we even net de vlaggen zien dat hij nog in het oren rechterwand hing. Nee. Daar ben we nog Dat wel even konden we een net keer zien. voor. Het liep het wel, Ik zeg, ik in het net zijn. maar we komen zo aan de andere kant. Dus dan wordt het voor u duidelijk dat zij het protest terugzetten, ja als nee. Nee, of haar ze hem maar krijgt uithellen. Dan Ja, maar dat- ze maken ze, maar het lijkt erop dat ze maar uithellen, hè? Ja. Want anders winnen ze wel heel snel naar de finish. Dus ze hebben die in een strafronde geaccepteerd. En dan is de vraag of Ja, wat doet de de umpire site van gaan ze genoeg groentjes eruit. En kind die hem En nou nog even Sjen. Hier wordt het nog weer even spannend. Jester, maar die komt op stuurboord aan. Daar is de Ilkje. Die draait. Die de Lietse Lies moet mooi draaien. Die moet nee, dat wordt zijn te ziel maar terug. Ja, nee, die gaat heel let door de wien. Gaat hij op die Trodewien. Nou, dan Tony maakt hij Brundle. wel een hele ophaalslag, ja, als hij dat op die dingen had. Ja, we zeggen nog steeds heel de fok wel vol bij. Wielst we Klaas Perez hoe de finish komt, zo is de strijd erachter volle heftiger. Ja, dan had Tony Brundle toch een hele mooie slag maken, want die leidde heel tijd achterin. En die liet een... Never forget Tony Brundle. hè? Nee. En die, maar hij weerde er alles op. Draaide heel dicht bij de orenscootjes, maar Maar het ja, koe wel. het koe. We zeggen geen scootjes die in de wien opdraaiden. En dan is het toch Tony Brundle. Ja, hij stoot het plakje waar hij dan nou op ziel. Vierde. Die dan het hele midden achterin verrakselt. En dan de Ilkje 2 daarachter, denk ik. Ja, Deeltje 2 en Jester Mar en Walter de Vries. Maar ik geef wij eerst even naar Andor, want die staat bij de winnaar aan boord. Sikke Heerskop, de komst hoe de finish. En ik jullie uitpoesten wie het zas weer. Nou, ik ben blij dat we er zijn. Hè. Er zijn mensen die vinden dat een kwade wedstrijd, maar voor mij is het nou weer er al blij te moeten. Nou, een oerke lang gaan we net zield. Het kent toch wel langer. Ja, een uur en een kwartier hebben we ziel. Ja, dat ken ik wel langer. Maar voor hij net. Nou, als je voorop leeft, dan mag je wel gauw knallen. Wat wie het voor wedstrijd? Je hebben vanuit de staat voor ons zield. Ja, ik zou zeggen, ze zijn onbedriegen on kop. Nou, vader Windel, toen kwamen ze wel heel dichtbij. Er gingen ze meer wien en toen onze hurpen zien, hè. Maar goed, we stapten correct en achteruit begonnen we wat te loeven enzovoort en wat met elkaar te stoeien. En dat helpt dus natuurlijk om voor te blowen, hè. Dus hier heb ik een beetje geluk maar. Ja, ging je hem voor de staat al terug bij de wal. Daar zit de goede wien, want die kan ging je hem op bij de staat. Ja, nee, dat hebben we erop. Weer heel bewust. En weer onbedregen met de lijn uit een schip onder ons. Dus we konden prachtig gas zetten op tijd en maar gang konden we starten. Nou, dat is goud. En nou, daarna hebben we wel wat geluk. Want toen begon de orenschip die hele lijn naar huis, die begon fut te draaien. En het vrouwtje leidde, die draaide gelukkig fut. Want nou, dat we hier net zaten, dat kritisch weer. We wel even kritisch geweest, maar gelukkig draaide al die fut. Nou, en toen kregen wij hem hier nog wat mooier dan zij. Konden we weer wat hegen. Nou ja, het weer kat en bakje. Hartstikke mooi, geweldig. Ja, waar zit het hem dan in dat het toch wel heel dreig voor die wier? Want nou ja, dit is net voor niet uit te poesten. Ja, ik denk je de zesde man. Ik ben een jong fijn mee. Ach, zijn jongens zo fit en zo scherp als wat, hoor. Ah, en jongens, nou ja, ik heb een borreltje. Nou, dat helpt ik net echt voor de conditie. Dus, Maar daar zit het in. ja, daar zit ik wat in. Maar we hebben natuurlijk een gouden team, die vangt het al hier op. Ik heb Boint, als het bij de gek wordt, dan zit nou je rest helemaal. Ja, want dat voelt dus wel op. Die adviseur, Beint, die liet het wel. Hield hij vaker het helmhout in handen te hebben. Ah, nou, niks meer, maar nou, dan kan ik het spulje nog wat langer doen. Hoor. Ze helpen je elkaar wel. Ah, nou, de lammen en de blinden. Goed. Als we zeggen naar die start van het kampioenschap. Ja, ze maakt je al heel leidje. Juster was strijden. Nou, eerste, dit is een heerlijke start. Waar leidt dit daar? Ja, geen idee, joh. Ik zou het echt niet weten, maar het ging gewoon lekker. En wist je, als het een goede sfeer heeft en mooi elkaar gaat het goed, dan is het vol ontspannen het wetter op. Het is echt dodelijk als er maar stress in giest. Nou, Is dat oorzaak of variëren? Nee, nou, we hebben het schip wel wat beter onder controle. En dan heb ik weer een oren. Nou, deze fucking vriend die ik, maar juist even een orenvak shield.
En dat helpt wel. Maar ja, Vliet die hartstikke goed. Dat is wel wezen. De laatste dag nog op het kampioenschap. Dat moet dan eerst nog maar een keer gebeuren. Ja toch? Daar ben we al lang. Nee, maar goed, dat is wel het doel van zelfs. Die laatste hier als skipper van dit scootje, de Wilde Wietse. Ja, dat zou natuurlijk wel mooi zijn, maar daar reken ik net op. Ja. Daar reken ik net op. We zullen wel goed komen. We doen het best en meer gaan we net aan. Eerst hier maar een van Geniertje. Lokwenske. Oh, dat, dankjewel. Ja, en dan doe je al zo lang mooi in die kampioenschap. Maar dan toch nog onzeker wezen. Wat wij hier die indruk dat hij eigenlijk vrij gauw voort wie. Maar dat gevoel hier zelf dan nog net zo. Ja, nou ja, dat is toch altijd heel spannend. Dan denk je van, ik heb een heel god. Maar zo gauw als je dat denkt, dan is het al wat god waarin roen. Ja. Maar ja, hij had natuurlijk heel erg profiteerd van het gevecht van de Waaksdom. Ulbe Zwaga, mooi vrouwtje Oorzinga van de jonge Jasper. Ja. Ja, en dan ren je alleen maar uit. En hij had het skipperik voor. Dat is, als het 1 keer voort is aan skip, dan hij je vrij zielen. En je les van Genien wil ze hier op het thuiswetter van we hegen me maar voor heegzielend rondsiepen daar halen. En ik denk als laatste door de streek komt. Liek het mij zeker dat hij als allerlaatste daarvoor nog de Lonneke Marjelles Banstra en de F van Gerrit Huisman die zie het daar weer voor en de Florian Zwart zie het daarvoor. Maar duidelijk is dat Sikke Heerskop hier op de Hegemenmar wint. Dat vrouwtje Oorzinga tweede wordt zonder protestvlagen tjen Ulbeswaga in het wand hoe de finish kwam. Daarna Makkem Klaas Cuperus en Ton Brundel. Jawel, hij lieke helemaal net zo goed in die wedstrijd te zitten. Maar makken een geweldige slag uiteindelijk. En kwam als vierde oer de streek. Ja, ongelooflijk. Ja. Ongelooflijk. Want hij koe ik echt helemaal net. Je zag wel eens dat ze dan een snel scootje plakje voor plakje pakt. Maar hij had gewoon de hele wedstrijd haast achterin lijn. Ja. En maar in een gouden slag in de laatste rak wist hij dan toch op een vierde plak te komen. Ja. En Jeroen de Vos wordt dan vijfde. En Gerald Adema zegde. Ja. Volgens mij. Als ik het al hier een beetje goed bijgehouden heb. Ja, dan de volgorde is voor ons nog even terug. Alle consternatie even net helemaal goed opschreeuwen. Maar dit is wel graag waar je de volgorde weer binnen kan binnen. Ja. De eerste trein. Of jouwer hebben we in ieder geval wis. Er ziet nog een heel soort. Wat een beetje tegelijk met opstekker hoe de lijn kwam. Dat kon ik net goed zien hoe de Elkje 2 en Gele Tade. Maar ten opzichte van elkaar, dat wie is schot op schot. Ja. Maar ik heb wel de indruk dat de Elkje 2 er weer. Maar dan net? dat denk ik, ja. Ja, dan ben we haast aan de eind van de zielerij. Dik het wij ik, hè? Ja. Ik denk dat wij us heel gauw daar hier de matten ik op de uitsturing aast. Bij us ik op televisie verzels het verhaal hoe het scootje zien, maar de geervetting en de naaipeteren. Maar voor Joert Woek zei ze tig dank voor het Chen en het harkje naar uw programma hoe de scootjezielerij op de Hegemenmar van de IFKS. Maar als winnaar de man die het zijn jubileum van 30 jaar viert, Joert. Sikke Heerskop met de Wilde Wietse. Hij wint deze tweede wedstrijd. Morgen melden we ons weer 10 vertreien, 20 goed 2 ongeveer. Maar het verslag van de Slettemermar. Elke Dijkstra en ik zei ze een hele mooie middag. Doeg.